Ik eet daar comita. Fake feelings, zeg hoe dit ik gevoel. Ja, die mensen ooit. My bro, kijk die dol. Die dol kijk jou in jou gezicht en my on. Die words jy sê van fake feelings het ek al gevoel. My on. Kijk net daar. Ek gaan nie met julle. Hey yo guys, welcome back to the Brain Reacts mensen. Kijk, ek hoop julle het my vorige video's geniet man. Maar ek sal nie weet as julle my nie sê in die comment dat julle het geniet het nie. And make sure to subscribe, leave a like and definitely turn on your post notifications mensen. Vandaag kyk ons hier 'n number van John Will Kingsley. Zoiets. John Will Kingsley feat Benjamin White DJ my bro. Kyk hier forever. So let's get right into this video mensen. En kele wat, want het ziek zijn handen geslaan. Geef my je handen klap alsjeblieft man. Yes, so let's get it. Forever. John Will Kingsley, wat hij naam? Wanneer je beter naar rap komt. Het een lang dag. Ik weet zeg je mij net je liefde, baby. Liever jou van je weg en ze weten, baby. Lekker naar het tijden ze vergeten, baby. Ja man. Ja man. That's what I'm talking about man. Als ik moest bij die huis kom, dan wil ik lekker tracks kom luisteren. Ik wil die tracks kom luisteren wat nog niet van mij laat voelen. Verstaan jullie? Ja man. Dat is waarvan ik praat man. Ja zie man. Gooi hem aan het bek me on. John Will die. Man hij is Benjamin. Dat is een beroep op een rek. Lekker naar het tijden ze vergeten, baby. Het tijden voelen ze lief van mij niet. Van ze weten ik zoek je nabij. Maar zij zet net die spotlight op ons, doe het in ons schijn. Alles je wereld in ons en dan staan ons uit. Als je wereld in ons, maar als ik en zij. Het is ik en zij. Ik wil nog zeggen, ik waren blij. Ik wil nog zeggen, ik waren blij. Want ik is ook weer, ik waren blij. Ik is ook weer, ik waren blij. Chance. Vele wat gaan ik jullie vandaag zien? Deze vibe die man. Mijn ouwens. Mijn hand. Deze vibe die kou. Ik wil nog zeggen, ik waren blij. Ik wil nog zeggen, ik waren blij. Want ik is ook weer, ik waren blij. Ik is ook weer, ik waren blij. Als je met me en als je luistert op een spofje. Ik zie jou net die en net de stoel en als die stories. Liefde maakt me weak, het voelt dat ik Benji! me ga voor surgery. Liefde maakt me zus op dat je zoek ik voor emergency. Die mensen weten die van echte liefde en die validity. Ik zie net verliefd, maar ik ken niet meer de pollen. Mensen weten wat die goed is, maakt van mij je bollen. Dan is al die zoeren schiet als ik hier ga. Ik eet daar comita. Fake feelings, zeg hoe dit ik gevoel. Ja, die mensen ooit. My bro, kijk die dol. Die dol kijk jou in jou gezicht en my on. Die words jy sê van fake feelings het ek al gevoel. My on. Kijk net daar. Ek ga nie vir julle lieg joh. Hoor dit daar? Schiet als ik hier ga. Ik eet daar comita. Fake feelings, zeg hoe dit ik gevoel. Ja, die mensen ooit liefde zo bij je. Wat hy dol kan sê, jyla. Wat praat jy joh? Wat so goed praat jy joh? Kijk, hy gezicht aan. Wat so goed praat jy joh? Anita, weet je socials van je moet je gedelete. Als die was erbij, voel ik me naar de strijd man. Zijn alle struggles in de schroef, zijn heet man. Kom me op je movie, komt daar alles is oké daar. Slaap je niet nacht, je wordt nog hoe ik kan je day man. Ze zie voor die kitten niet en ik haal haar eida. Kom me op je movie, komt daar alles is oké daar. Yes, Slaap je ja. niet nacht, je wordt nog hoe ik kan je day man. Ik weet zeg je mij net je liefde, baby. Liever jou van je weg en ze weet het, baby. Lekker naar het tijden ze vergeten, baby. Wait, John Will my on. Kijk, jy het 'n melodie gekry so toe jy die chorus by mekaar geslaan het dan. Wat gaan stiek in 'n man se kop in Boeta. Hoor wat ek jou sê. Die ding gaan legit stiek in 'n man se kop in bra. Want die track is klaar. Fire my bro. Hy's klaar fire. Is klaar wat dit so is. Net vir hy hoek alleen my bro.
Het je voelen dat je lief van mij niet. Want ze weten niks ik je nabij. Maar zij zet net die spotlight op ons, doe het in ons schijn. Alles je weer op die noos en dan staan ons zij. Als je weer op die noos, maar als ik in zij. Het is ik in zij. Ik woon op zij, we iedereen blij. Ik woon op zij, we iedereen blij. En ik is er iedereen. Slaan hem maar die eindloos hoor, slaan hem zo ordentelijk man. Ik woon op zij, we iedereen blij. Woon op zij, we iedereen blij. Kijk, ik weet niet of zij voelen hoe ik voel. Als je kan, zij me wijst dat zij niet voelt wat ik voel. Soms voel ik dat de liefde als je van me bedoelt. Maar baby, als je niet dat ik niks wil voelen. Wai, pipa die puta sê, soms voel die man die dolse liefde is hy vir hom gebedoel, maar dis nie te sê hy voel niks vir die dolie. Puta, jy is bezig om die dol te confuse, my hand. Jy is letterlijk bezig om die dol te confuse. Jy sê hom in die selle asem. Ek voel om te sê, jou liefde is nie gebedoel vir my nie, man. Basically, jy sê, dit is gebedoel vir iemand anders. Maar ek wil ook nie, jy moet nie. Wacht, of. Zo kan je mij wijs dat zij niet voelt wat ik voel. Soms voel ik dat de liefde als je van me bedoelt. Maar baby, als je niet dat ik niks wil voelen. Ja. Oké, ja, dat is die boy sê. Soms voel het vir hom die dolse liefde as hy vir hom bedoel, maar dat is nie te sê, hy voel nie oor die dolie. Die mannen praat diep goed uit. Hij zie hoe ik bedoel, ik kan voelen het. Als ik nou gaat Steve, gaat zij met bloemen hit. Ik voel het. Als ik nou gaat man, gaat zij een nummer hit. Ik voel het. Want zij voor eeuwig, je gaat blij. Voor eeuwig in mijn zij, voor eeuwig net ik en zij. Doe die kuszak. Als je gaat fokken met baby, ga je op kuszak. Lichaam me naar Hey, blijf weg van die man zijn mochi af, my bro. Hoor jy wat gaan sak? Als je gaat met die man zijn dolmors. De kus wordt gelaat sak, boetas. Man sê jou street la wat gaan gebeur. Ja, aan mekaar zijn wegges voor het ik massa. Alweer. Staat weer hoe kon. Ja, die zei die. Want ze weten niks ik je nabij. Maar seks zet net die spotlight op ons, doe het in ons schijn. Alles je weer op de noos en dan staan ons zij. Als je weer op de noos, maar als ik in zij. Het is ik in zij. Ik woon op zij, we iedereen. Nee, die is een number 10. Want ik is er weer iedereen. Ik is er weer iedereen. Ik woon op zij, we iedereen blij. Woon op zij, we iedereen blij. En ik is er weer iedereen. Nee, die moet dat zo staan. Je wil ook net vragen, mijn hond. Je wil ook net vragen, mijn hond. Die te crop top aan, joh. Ah, Benjamin, mijn bro. Kijk hier, mijn hond. Je wil ook net vragen, je crop top aan, joh. Nou. Dus zie ik die man trek hem op. Het minder man trek hem af. Kijk, je wil net vragen. Je wil ook net vragen, mijn bro. Nou, dus zie ik, had je adjust hem net weer lekker. Ja, nee, kijk hier, mensen. John Will Kingsley featuring Benjamin YTT, G, Forever. Kijk, ik sta voor die track, mensen. Die is een track, die is legit een number, mensen. En als jullie die numbers zoeken, krijg je hem in de description in. En dan maak jullie zeker jullie subscribe. Kijk die volgende, als nou die GoPro's alweer gaan move. Verstaan je? Als nou 7 ballen mensen. Ons het 6 ballen geslaan. Baie dankie voor allemaal. Ik appreciate jullie allemaal wat gesupported. Jullie allemaal wat gesubscribed. En jullie allemaal wat like. En ik appreciate jullie allemaal lid, man. Hij is ik. Hij is 600, dat is ik. Ik is één van hij 600. Of ik kan niet subscriben, maar verstaan jullie wat ik zeg? Hij is ik. So ik zeg van jullie dankie. So ja. Ons raad die ding op, mensen. Die is Robrine X. En die zal Robrine X play, mensen. So, jullie weten al reeds wat ik nou ga zeggen. Ik is gone. I'm out. And let's get it, man. Yo, ik woon nog op 7 uur samen met die gaan. Praat je hier.